Goeie, het is dinsdag 10 maart. Welkom bij Bient. Ze stapten op vanwege een deal met een crimineel manneffe Simon Fuik haar opstelten en teven van Friesland ek goeie dingen dien. Martin Crossen dreamt nog lange tijd weer van een Zeppelin en Wraksel en Komboppen. Het is het levensmotto van Sander Terphuis, van asielzieker in Friesland tot pleitbezwaarder voor alle asielziekers in Nederland. Dit is een principepunt voor Sociaaldemocraten. Over mensen doe je geen compromissen. Stem alsjeblieft voor motie 41. Dank u wel. Dan zijn we nu toe aan de stemming. Wie is er tegen? Motie is aanvaard. Ja, zwaaiend naar de camera, sabliet, maar de motie. Dit wie een motie is in de strafbestelling van de illegaliteit. PvdA-congres 2013. Wat betekent dat voor jou, dat deze motie onnam wordt? Waard? Nou, dat was eigenlijk het bewijs dat we in Nederland weer eens nadenken over belangrijke zaken als leven van vluchteling. Belangrijke zaken als mensenrechten. Dat we ook echt ertoe doen. En dat we over mensen, wat ik ook zei niet zomaar compromissen moeten sluiten. Ja. Ja, nou, dat is prachtig. Misschien wel een inspiratiebron voor het boek wat je schreeuwen hebt. Git hoe je leven, maar ik denk dat je daar uit dat hele leven een heel soort uithellen hebt. Daar praten we aan verder over. En dan moet je zeker even... Ja, want het is... Ja, het is bijzonder. Ja, we gaan verder met een andere zaak. Want toch de bezuinigings op het justitieel apparaat... hier ze hadden al net zo populair maken hier in Friesland. En nu kost het een deal met een topcrimineel... de minister van Justitie Ivo Opstelten... en zijn staatssecretaris Fred Teven de kop. En juist stappen ze op en dat gong zo. En dit brengt mij tot de conclusie... dat er gedurende een te lange periode... onduidelijkheid is blijven bestaan... over de feitelijke afwikkeling van deze schikking. Hiervoor draag en neem ik de volle verantwoordelijkheid. En daarom heb ik zojuist mijn ontslag aangeboden aan de koning. Met die deal is overigens helemaal niks mis. Dat wil ik hier nog even gezegd hebben. Ook dat is gebeurd voor volk en vaderland. Zoals ook de minister en ik dat de afgelopen 4,5 jaar hebben gedaan. Dank u wel. Ja, mastodonten die het opstappen. Simon Fuik, criminoloog, misdaadverslag, jouw journalist. Ja, wie dit eigenlijk wel verwachten, Koen, zeg ik net nog eens meer? Nou, ze konden sowieso niet anders meer nadat het bonnetje, het digitale bonnetje was opgedoken. Maar het is natuurlijk toch wel ongelooflijk dat dit anno 2015 gebeurt. 20 jaar geleden gebeurde er veel in achterkamertjes en bleef er veel in laadjes liggen. Maar in deze tijden, nee, dit kan niet. Ja. Jou binnen juridische onderlijn. Voel je jou moeilijk hier? Ja, kijk, het heeft natuurlijk ook een hele stuk politieke dimensie in zich. Maar ik denk dat inderdaad wat ook de minister zelf al heeft gezegd... en ook de staatssecretaris, in termen van geloofwaardigheid... dan is het wel lastig, denk ik wel, staande te houden. Ja, ja. Nou ja, ze stappen dus op. En dan denk je eigenlijk, wat heeft die man eigenlijk voor uw budget en in Friesland... En daar zit er toch nog wel een oorkantje aan, hè? Nevensdijk. Ja, we kennen ze vooral van natuurlijk bezuinigingen, van harde maatregelen, daadkracht. Politie moet op de schop, gerechtelijke macht moet op de schop, gevangeniswezen. En daar heeft iedereen natuurlijk last van, want dat kost banen, dat is niet leuk. Maar ik denk dat hun belangrijkste verhaal in de geschiedenisboekjes zal zijn... het feit dat ze niet alleen de misdaad gingen bestrijden... toch met een bepaald fanatisme uitstralen, maar vooral opkwamen voor slachtoffers en nabestaanden. Een jaar of 10 geleden, dat zijn we alweer bijna vergeten... maar keek bijna niemand naar ze om. Echt niet. En toen zij in 2010 aantraden, hebben ze zich dat heilig voorgenomen. En ik heb al een beetje het idee gehad, dat is een beetje de mens achter de bewindsman. Want zij hebben zich ook toch wel op vrij unieke wijze... persoonlijk gemengd in zaken. Hard gemaakt voor individuele strafzaken. Nou, dat is bijna nooit vertoond in Nederland. Nee. Zeker niet in de politieke sfeer. Nee, één zaak die daaruit springt is de zaak Vaatstra. En dat is dat ze David binnen, of David, dat zij mooi verantwoordelijk binnen voor de oplossing. Ja, en de oplossing wat u zou presenteren. Dames en heren, zondagavond 18 november 2012 heeft de politie Friesland een 45-jarige man van Nederlandse afkomst uit Uitwoude aangehouden. Hij wordt verdacht van verkrachting en moord van de 16-jarige Marianne Vaatstra. Het DNA-profiel van de aangehouden verdachte matcht met het DNA-profiel van het daderspoor. Het verwantschapsonderzoek heeft tot een doorbraak geleid.
Ja, dat verwantschaponderzoek door Sarris Krek al Martin, ongelooflijk. Ja, iedereen weet eigenlijk nog wel waar die wie doet dit bekendmaken wat. Ja. Maar die twee man, wat is haar rol daar in Westham? Nou ja, kijk, in de jaren daarvoor, voordat die nieuwe wetgeving kwam die dat verwantschapsonderzoek mogelijk maakte, Vaatstra-zaak was de eerste die daardoor werd opgelost. Er is werkelijk jaren politiek aan getrokken in de achtergrond. En daar is Fred Teeven als Kamerlid echt een hele drijvende kracht achter geweest. En in 2010, toen zij als bewindslieden aantraden, toen zagen ze hun kans schoon om die wet er uiteindelijk doorheen te duwen. Dat is, als je het reconstrueert, echt een prestatie van formaat geweest. En je zou kunnen zeggen, als dat niet was gebeurd, was de zaak nooit opgelost. Dus even populair gezegd, het is echt aan hen te danken. En dat komt omdat ze in de aard met die nabestaanden bezig waren. Niet alleen met hun politieke motief, maar ook met die nabestaanden. En dat is in zeker de zaak Vaatstra heel belangrijk. Bouke had persoonlijk contact met name met Teeven. Als je ook ziet de blijdschap die na de oplossing vanuit het departement naar hun toe is gekomen. Enorm. Echt enorm. Ik heb toen het boek uitkwam wat ik over de zaak Vaatstra heb geschreven, het eerste exemplaar toen ook aan Opstelten uitgereikt samen met Bouke Vaatstra. Nou, die man die wist alles van die zaak. Ongelooflijk. Die dacht er s'avonds aan. Die ging daarmee naar bed. Die dacht erover na. Echt was zo betrokken en dat is, ik denk, uniek. En dus zou je kunnen zeggen, ze hebben toch wel een plaatsje, zeker in de Friese misdaadgeschiedenis, verdiend als het om deze zaak gaat. Want dat is toch wel echt Maar dan uniek. toch zo'n eigenlijk onnozele deal. Hè? Uiteindelijk die deal zat ik dus net een soort verkeerd om, maar de wijze waarop ze communiceren. Bizar. En vooral omdat het dus om iets gaat van vroeger. Het is toch een zaak die in de 90 jaren speelt. Een beetje de oude politiek. En dat nu op een beetje oude politieke manier tot hun val heeft geleid, dat is niet van deze tijd. Dat is raar. Op een of andere manier is daar echt toch wel veel fout gegaan. En snap ik dat er een roep is om dat duidelijk te krijgen. Ja. Nou binnen er ook advocaten, Anker en Anker op de website Juwet zei ze, nou we zijn eigenlijk hartstikke blij dat ze nog voort binnen. Ja. Want ze hebben het eigenlijk de rugsgong wel verhudden. Ja, maar dat is niet alleen omdat het verhard is. Omdat Anker en Anker met hen vele andere strafpleiters natuurlijk vooral ook zagen hoe dat strafrecht opschoof naar slachtoffers nabestaanden. Niet naar de kant van de verdachte die zij verdedigen. En natuurlijk, bedoel, voor beide is wat te zeggen. Maar dat is wel de wind die heeft gewaaid de afgelopen 4-5 jaar, waar vooral ook strafrechtadvocaten echt veel last van hebben gehad. Oké, nou duidelijk. Nou, er komt een orde wien. Jou hebben zelf eerst nog eens een keer zo, net mij van, ik zoet wel wezen wel, hè, minister van Justitie. Dus er is vacature vrij. Ja, ik geloof dat ik het in een interview van afgelopen zaterdag in de Volkskrant heb geroepen. En 2 dagen later treedt de minister van Justitie. Ja, nou, wat kun je nog beter. Nou, we zullen haast wel jaren of er een plakje van jou is of dat je ambitie is. Ja, dadelijk zeggen wij in een reportage dat de Frieske kerken al lang net meer broekt worden voor tjensten allinnig. Er worden zelfs volslijnde trouwfeesten in Joen. Dat zeg je aansen. En nou dreamen we Juwet met Martin Knossen van een nog mooie Friesland. Naar de provinciale statenverkiezingen van Takkum Wieke laten wij Friesen haar dream verlezen en uitspreken aan u. En dit keer wie te beurt om Martin Knossen. Welkom. Dank u wel. Ja, wat is die dream? We luisteren nachten van te draaien en te voelen. Ja, en dat al jarenlang. Dat is mooie Zeppelin, vliegen boven Friesland, misschien wel weer boven de Waadzee. Het plan wat we ooit hien, wat helaas toch allerlei omstandigheden toen net slag is. Eigenlijk denk ik daar nog heel vaak om en denk van het zou toch mooi zijn als we dat nog een keer voor elkaar krijgen. En ineens dacht ik 2018, natuurlijk. 2018, culturele haatstad, Vlienen, Ljouwert, Friesland, Waddenzee. Die Zeppelin die moet weer om. We moeten dat nou toch echt een keer voor elkaar krijgen. Ja. Dus dat is mijn droom. En naast allerlei oren dromen die ik natuurlijk voor deze prachtprovincie heb, is dat in waarvan ik dacht, ja, daar moet ik weer een beginmachine te krijgen. En dat is echt nou mooi ondergang om dat echt poten te hebben? Ja, ik ben er eigenlijk nou de combinatie van het feit, ik hier het al eens even weer bij u op kantoor eens even in de week lang van, goh, hoe denk je hem daarover? En eigenlijk iedereen is daar nog enthousiast over. En achter de schermen heb ik alweer wat stakeholders die er echt wat mee kennen, eens eventjes polst. Ik zal daar geen namen nemen, maar overal valt dit nog steeds heel erg positief en is men weer enthousiast. Dus. Maar waarom is het misgegaan dan? Waarom is het er dan nog niet? Ja, dat is een soort van complex van omstandigheden die daar leren. Dus als ik dat kwart even taal ligt? Of, maar als dat in de pers in dwang is, we kunnen even in de filmpjes letten, maar lees even niet waarom. Nou, heel kwart. Wij hebben in 2007 het B. Jansema, of eigenlijk al eerder,
ooit een keer dat in een bijeenkomst roepen. Daar werd toen wat lacherig hoe dient. Ik dacht, prachtig idee, daar word ik wel in mooi dan. Dus ik ben samen met hem aan de slag gegaan om dat van elkaar te krijgen. We hebben de provincie Friesland gekregen dat ze eens helpen met wat subsidie om de voorbereidingen op poten te zetten. Daar hebben we een hele stichting, maar een bestuur, maar algemeen niet te vergien. We hebben uiteindelijk van de provincie een vergunning gekregen om te vleenen boven de Waddenzee. Dat was je doel, echt boven die Waddenzee. En daar werd het ingewikkeld, want dat is natuurlijk een beschermd gebied. Een Zeppelin is een net beschreven luchtvaartvoertuig, een luchtschip. Dus toen was het ingewikkeld van, ken dat nou samen of ken dat net? En de Waddenvereniging thuis Piet, die woe net al in nog eens praten over hoe we dat op een goede manier dwang kunnen. Maar die hebben daarbij ook onjoen dat ze toch proberen zoen om alles wat er in hun middelen lag, om dat zin te houden. En dat hebben ze dient. Dat onder Raad van State is er procedeerd om de vergunning die te u verleend wie het zin te houden. Dat hebben we uiteindelijk gewonnen. Dus we hebben de vergunning, die hier wel. Dus wij hier het ik wel gewoon dwang kennen. Maar omdat de kosten enorm binnen om zo'n evenement op te starten. En er altijd een risico is dat een rechtersite gaande de lange procedure lezen we het eerst stil. Ja, dat we een risico wat onaanvaardbaar grut wie. Dus wij hebben toen gezegd, we moeten eerst die procedure houden. Toen we uiteindelijk green lucht kregen, wie de recessie intreden. En de aanbieders van de Zeppelin, eigenlijk binnen maar een peer op de wereld die ze verhuren, die wie op dat moment failliet gingen. En dat ontnam u toen de mogelijkheid om het van elkaar te krijgen. En ja, eigenlijk is dus dat toen bij de hand nou brutsen. Zullen we even zien hoe het in beeld eruit zegt in die periode? Ja, heel erg leuk. Vanuit een Zeppelin maar het waard er zo ongeveer uitzien. De provincie zegt het ecotouristische vleien wil zitten. Maar het Frieske G en de Waardvereniging verwachten dat de vluchten de natuur en de horizon bot versteuren zullen. De Raad van State oordeelt ten nou liek wel zoals oer. Ze jouwen een stichting die al schoften dwaande is met het Zeppelin-plan, Greenjacht een tal proefvluchten te dwaan. Vanuit onleespunten in Wienaam en op het vleenveld van Ameland gingen de 20 meter lange Zeppelins tak om simmer de loft in. Alle keren kunnen er alve mensen mee. De mij neffens de vergunning net vleien worden boppengebieden dat een soort vogels en zeehoen resten. Na een soort gedocht met natuurclubs hoe vergunnings zou in augustus het eerste reisgeplak vinden. Het gaat net terug. Om de verhuurder van de Zeppelin die het broekt worden zou, het bedrijf Skycruise in Zwitserland, grote financiële problemen had. Ja, dus dat is de reden. Nou, we hebben het al even uitlijnen, saai in beeld ook nog. En wij dachten, ja, had je dan zo lekker dreamen van 2018, zou het net leuk wezen om dat weer eens even te vielen. Ja, toch? Is het, ja. Ja, dus voor de man, let even op. We binnen krekker uit, maar de Zeppelin zit klaar. Nou Martin, hoe vies het in onze Zeppelin? Ja, Exclusief voor die, eventjes optuigd. Ja, ik voel me helemaal vereerd. Ja, we toch, nou ja, had je het dan de hele tijd door die Zeppelin, hè, maar had je geen vielen. Nou, dan zitten we in de Ja, in dit de is een bijzondere ervaring. Dit hebben nog maar heel weinig mensen dien. En dat is natuurlijk geweldig dat we dat joet mooi maken met de Zeppelin. Maar wat viel nou op deze hichten? Ja, die hele mooie provincie van u. We kennen alles lezen en door de wolken heen. Dat gevoel om daar Lego heen te vliegen, ja, dat is mijn droom om Friesland op die manier te beleven. En dat met de volle meer mensen kennen. Ja, en wat gebeurt er nou verder nog in zo'n Zeppelin? Kan ik wat drinken bijvoorbeeld? Of, we hebben dit al een skoflien een keer voorbereid. En daar hingen we allerlei arrangementen, inclusief champagne en luxe hapjes en van alles en nog wat erbij. Het prijsverschil bepaalt welke behandeling wat je krijgt natuurlijk. Maar je kan het zo boentmaatje uit de wollen. Het is wel mooi. Het is bijzonder. Het is ook heel wat als een luchtballon. Ja. Want het is lekker rustig hier om je heen. Het is heerlijk rustig. Het is ik heel iets zoals een vliegtuig. Het is ik heel iets zoals een helikopter. Ja. Hij komt zelfs in het wetboek net voor, hè, de Zeppelin als luchtschip. Dat maakt het in de vergunningen altijd wat ingewikkeld. Maar voor 2018 we zorgen dat we dat al voor elkaar hebben. En dan kunnen we gewoon vliegen met zo'n Zeppelin. En dan giest maar een heel licht motorke. Even Sjenne Wien op in de richting West-Hinneworst. En daarna dan droest gewoon weer om. Heerlijk. Krekkers nou dus. Krekkers nou. Lekker ontspan. Heerlijk alles. Heb je zin in wat drinken? Wat heeft hij nog meer? Nou, zullen we gewoon wat bestellen? Doe maar wat. Ik doe graag mooi. Nemen wij even wat drinken. Zullen we nog even naar Boeten? Heerlijk saap. 400 meter hichten. Fantastisch. Lekker. Ober. Ja, nou dat wie toch wel even lekker is. Spannend. Ik heb het zwet nog in de hand trouwens, want jij wist nooit hoe het ging van die Zeppelin. Ken ik misgaan, hè? Ja, dat ken ik misgaan. Nou ja, die dream 2018, komt u het ja of nee?
Ik ging daar volledig voor. Wij hier destijds het plan eigenlijk zo goed voorbereid dat het haalbaar was. En ik denk dat we nou maar de lessen van toen, maar ik maar de ervaringen van toen en maar nog een flinke periode tot 2018 dit gewoon regelen zullen. Boven land blijven, zeg ik. Ja, Bob en Longbleeuw, mooi wat parachutes. En wij gaan als eerste met je twaan, hè? Dat heb ik nog wel verzinnen. Deal. Ja? Ja. Ach, mooi. Dat is een mooie deal. Ja, deze week gaan wij in Bient met Tjerke gongen ze waarom naar haar oude Tjerke die intussen een nieuwe bestemming kregen had. En Joet ben wij in Terhenne, 80 keer in het jaar, maar ik zei, ze zit die Tjerke daar graatvol. En dan is het echt dikfeest. Uws provincie telt zowat 800 kerken. Al eeuwenlang vaste herkenningspunten in een vrouw die het alsmaar vroort. Haast een tredde had een oren bestemming kregen. En de ein is nog lang net in zicht. Huis van God, cultureel erfgoed. Oftewel, wat doen we maar de kerken? We zijn nu in de voormalige Nederlands hervormde kerk van Terherne. Tot 1998 nog in gebruik geweest als kerk. En sinds die tijd in gebruik als trouwkerken. Ja, wij komen elke week uit een beetje goed. We komen elke week in de kerken. Nou, ik ben eerst... ik had er 24 jaar in de kerkenbestuur zitten. Dan ben ik eerst ouderling. En toen ben ik kerkenrentmeester geworden. En dat lijkt mij wel het beste. Loek en zijn vrouw Joke de Jager bieden een compleet pakket aan als weddingplanners. Van oernachtjen und bootjevaren, van de kapper und de fotograaf und DJ in de lette oerkes. Terhenne als decor van je bruiloft. Blijkbaar is er flat van en haar meesken het jilte verroer, want er zijn wel 80 in een seizoen. Ja, nou, een bruiloft is altijd mooi natuurlijk. Totdat ze 20 jaar bij me kunnen binnen, dan kan het wel weer roos wijzen. Maar, nee, maar ik verdwarp. Ik bedoel, de meesten die komen hier, de meesten die sliepen hier, dus dan zijn er weer andere ondernemers die er profijt van hebben. Nee, ik vind het is wel helemaal opwaardeerd is het. Ik Wim Dam had een rol als eelrikker onderwijs voor de hobby. En onderweg sta jij ergens met de rookton. Ja. Hij is blij dat de tjerke weer een rol vervult in de mierskip. Ik wil eens moreel moeite mee dat er dan nou trouwd wordt in de tjerke zonder dat mensen tjerks binnen? Nee, daar heb ik geen probleem mee. Ik bedoel, dat lijkt aan de mensen zelf. Ik bedoel, daar hoef ik geen oordeel niet aan. Het is, alhoewel het niet meer in gebruik is, maar toch enigszins nog het huis van God. Dus je hebt toch het gevoel dat je daar anders en zorgvuldiger mee moet omgaan dan dat je bijvoorbeeld, laten we zeggen, een hotel zou hebben of een of andere feestzaal. Maar toch ook wel cultureel erfgoed. Wij zijn natuurlijk wel erg vergankelijk, maar die kerk die staat hier nog heel lang. Dus een goed voorbeeld daarvan is de restauratie op dit moment van ons andere kerkje, de voormalige doopsgezinde. En dan moet je wel tijdens zo'n proces beslissingen nemen van, ja, gaan we nou even dingetjes even opknappen voor ons, dat is makkelijk. Of gaan we dat toch op hele lange termijn toch ook wel goed doen, zodat een ander daar ook nog plezier van heeft als wij er niet meer zijn. Ik moet wel eerlijk toegeven dat je je toch wat dichter tot de Heer gaat voelen door dit werk, laat ik heel eerlijk zijn. U wordt er geloviger van? Nou, dat wil ik nou ook niet meteen zeggen, maar ik vind het wel een voorrecht om hier te mogen zijn. Amen. Amen. En morgen de Tjerke als vakantiehuisje. Ja, dit boek, De Worstelaar, vertelt het levensverhaal van Sander Terphuis. Op zijn 18e ontvlechtte hij zijn Heidelon, Iran en kwam bij Tafel in Burgum te lonen om in te bargen daar. Ja, Sander Terphuis, ja, jouw vlecht op een jonge leeftijd. En dat is misschien wel heel vreemd, maar het beperkte gezichtsvermogen wat jou hebben, het er uiteindelijk bij geholpen. Kun je uitlezen hoe dat zit? Jazeker. Ik ben inderdaad slechtziend. Met mijn rechteroog zie ik 6%. Maar ik las, even los van die slechtziendheid, ik kan natuurlijk heel veel ook dromen, zoals mijn overbuurman, maar ook gewoon ambities. En ik ben bijvoorbeeld in mijn jonge jaren al begonnen met sporten. Ik ben gaan worstelen. Ik heb het ook heel intensief gedaan. Ik ben op een gegeven moment ook topsporter geworden. En op mijn 18e was ik eigenlijk landskampioen in mijn gewichtsklasse worstelen.
En toen in dat jaar deed ook dus de kans voor dat het Iraanse team werd uitgezonden voor deelname aan wereldspelen voor mensen met een beperking. Dat was hier in Assen. En ik werd ook uitgezonden. Ik was zo goed dat ik mee kon doen. En eenmaal in Nederland heb ik mijn kans gepakt en mijn vlucht gemaakt naar de vrijheid. Dat wie altijd nog jouw droom? Absoluut. Ja, ik wilde graag vrij zijn. Ik schrijf ook in mijn boek dat ik graag architect wilde zijn van mijn eigen leven. Ik wil zelf uitmaken hoe ik wil leven, met wie ik wil omgaan, van welke politieke partij ik wil lid zijn. Kortom, ik wil voor mezelf mijn eigen leven kunnen leiden. Op je 18e viel je dus al dat Iran net het longen wie weet jou wennie voor. Wij hebben even het eerste stuk eigenlijk van je boek even in beelden zet. Zullen we dat even zien? Ja, graag. Op mijn 18e verruilde ik de miljoenenstad Teheran voor een klein dorp in Friesland. Het leek erop dat ik de Perzische lente tegemoet ging in dit nieuwe land met zijn mooie weilanden, krachtige windmolens en prachtige tulpenvelden. Mijn droomland Holland, dacht ik toen. Maar ik ontwaakte. Alles om mij heen was plat. Ja. Dat is een keihard, hè? Dan even. Dat is inderdaad het voorwoord van mijn boek inderdaad. Maar dat was ook echt zo. Op mijn 18e in Nederland, totaal andere plek, ander land. En in Teheran heb je een hoge berg. Een berg van 6000 meter hoog. En daar ging ik altijd met mijn vader die berg beklimmen. En dat was een beetje de top van de berg bereiken, was een beetje mijn droom, mijn ambitie. En eenmaal in Nederland, en ik kijk links, ik kijk rechts, geen berg te bekennen. Alleen maar plat en het waait alleen maar. Dus ik dacht, oh god, waar ben ik nou terechtgekomen? Maar je merkt vrij snel dat weliswaar in Nederland geen bergen zijn om te beklimmen. Maar dat er hele hoge drempels zijn. Van hoe ga ik de taal leren? Waar ga ik leven? Ga ik een baan vinden? Hoe wordt mijn leven hier? Kortom, krijg je die hoge drempels en dat heb ik proberen te overwinnen. Ja, en dan kom je in Burgum. Dan kun je dat eigenlijk heel rap, want ja, je bent intelligent. En dan heb je heel gauw je VWO, universiteit, de taal is goed, je wordt een jurist uiteindelijk. En dan zit je nou in het leven en dan kom je op van mensen die het eigenlijk in dezelfde situatie zitten als jou, doet je 18 wien. De reis die jou maakt in je leven, kun je die nou echt broeken om andere mensen te helpen? Eigenlijk wel. Want kijk, ik weet heel goed hoe dat voelt als je op je 18e helemaal eenzaam in een vreemd land bent terechtgekomen. Zonder familie, zonder broer, zussen. En je moet hier een totaal nieuw leven opbouwen. En zoals we al terecht zei, de taal niet kennend, niemand kennend hier. En dan weet je hoe dat ook voor anderen voelt. Maar op een gegeven moment tegelijkertijd heb ik ook wel echt, zeker Friesland, en daar ben ik ook Friesland en de Friezen echt dankbaar voor, heeft mij heel warm opgevangen, hier plek gegeven. En ik heb ook hier het mooie Friese woord geleerd van oral thuis, maar thuis het beste. En eigenlijk is Burgum Friesland mij thuis geworden. Thuisland of thuisdorp, hoe je dat wil noemen. En daar voel ik mij eigenlijk helemaal thuis. Ja. Maar had ik dit boek nou jou om een willekeurig persoon in een AZC en die kind het lezen, wat zou die ervan leren? Nou, ik denk dat hij in ieder geval heel veel van herkent. Want hier beschrijven we ook inderdaad het leven van de vluchteling. Een ander pad in je leven inslaan en hoe je dan overleeft in een totaal vreemd land. Maar ook heel veel tekenen van optimisme. Dus het is wel allemaal lastig en moeilijk, maar pak je kansen. Als je een mooie droom hebt om een zeppelin te laten drijven over de Waddenzee, doe dat maar. Of als je een droom hebt om er iets te worden in het leven, zelfs minister van Justitie, doen. Gewoon aanpakken. Maar je weet echt dat het wel oorswerk het zinwurg, toch? Ik bedoel, net elke niet is toegenoeg of we het zinwerken vanwege de aankomst. Dat gebeurt echt in Nederland. Die realiteit is er gewoon. Klopt. Maar kijk, weet u, dromen van mensen kunnen ook heel klein zijn. Hè? Van kleine dromen, of grotere dromen of hele grote dromen. Maar het gaat mij erom dat je die optimisme hebt en dat je die veerkracht in je voelt. Maar ook dat je de kansen die dit mooie land biedt, pakt, maar vooral ook jezelf inzet voor de Nederlandse samenleving. Ja. Wat zijn dan de eerste stappen, zeg maar, die je dat gevoel geven van ik ga hier mijn plek wel vinden? Wat voor concrete dingen zijn dat dan die je hoop geven of zo? Of hoe zeg je dat? Nou, voor mij was het heel concreet. Ik ben inderdaad begonnen in Burgum. Mijn eerste stappen waren kennismaken met Friezen. Kijken wat Friese gewoonten zijn. Die mensen begrijpen. Ik ben bijvoorbeeld onder andere in het dorpscafé het Rood Hert gaan zitten. Met mensen praten, ook proberen gewoon ook tussen de mensen te komen. Men zegt wel eens, de stugge Friesen, maar echt helemaal geen sprake van. Het zijn hele aardige Friesen, ook hele warme mensen. Ik ben dus die stapjes en ook wel gaandeweg met Bierenburg aan de gang gegaan. Dus ja, zo wordt het leven eigenlijk steeds mooier en mooier. Ja. Maar mis jou Iran
Nee? Ja, eigenlijk wel. Kijk, want ik ben natuurlijk daar geboren en ik heb tot mijn 18e daar gewoond. Dus ik heb al het begin van mijn leven daar gezet. En ik eindig ook daarmee mijn boek mee door te zeggen... ik hoop nog altijd 1 keer terug te gaan naar het zuiden van Teheran... waar ik groot ben geworden. Aan te bellen bij mijn ouderlijk huis. En ik zou zo graag weer die geur van het vers brood wel eens weer ruiken. En mij weer eens daar eens voelen. Maar kan dat, zonder dat je er gevaar in hebt? Dat is eigenlijk te gevaarlijk. Dat regime daar, dat islamitische regime, die heeft eigenlijk geen genade. Je weet maar nooit wat je met je kan gebeuren. En ik ben gevlucht en ik ben ook, u weet dat, ik ben vaak in de media. En ik hou ook niet mijn mond. Als ik vind dat Ayatollahs dat fout doen, dan zeg ik het ook. Maar dan kom je op een of andere lijst te staan. Ja, dan weet maar nooit wat je met je kan gebeuren. Nou, maar dit is een prachtig boek. Bedankt dat je het erover vertellen, Woen. Je bent nog een soort, die jij noemt het boek, de Iraanse rebel met een oer-Hollandse naam. Ja. Prachtig. Sterkte en succes ermee. Dank u wel. Jongens, dank u wel. Dream lekker trouw. En Simon, tot gauw, denk ik. Okay. Want er gebeurt nog een soort op misdaadgebied, ook in Friesland. Ja, dit wie het weer voor jou. Morgen zit Elske Postuma hier. Verleden jaar startte zij een campagne om met crowdfunding geld op te halen voor speciale gehoorapparaten. Dat wie dan Actician in biedt. En morgen showt ze het resultaat. Nou, voor nu nog een hele mooie jaar verder.